waakzaam moesten voor zijn. Ik denk wel dat er grote combinaties door het centrum werden gespeeld en dat we inderdaad onder flank en vooral op de rechterflank met Carlos die ruimte vonden voor die 1-op-1 actie. En ja, op zich heb je daar nog wel een goede gevoel en dan hebben we bepaalde details willen aanpassen aan de rust. In functie van snel die connecties zoeken en aanspeelbaar maken. En dat was misschien nog het grootste punt dat iedereen zich aanspeelbaar moest maken voor die connecties te maken en dat gebeurt dan net niet en dan wordt het moeizamer en stroever en je krijgt nog wel de mogelijkheid op 3-0 en je weet dat je die absoluut moet maken om niet meer in de problemen te komen, want ja, je geeft uiteindelijk wel nog mogelijkheden weg op die aansluitingstreffer, wat gebeurt 4 minuten voor het einde en dan mogen we nog van geluk spreken dat die kopbal op het laatste niet binnen gaat, want je hebt het gewoon jezelf het laatste kwartier opnieuw moeilijk te maken, terwijl je eigenlijk